Dag lieve mensen, hoe is het met jullie? Mijn naam is Hanne, voor als je nieuw bent. Ik post hier elke vrijdag een video over het huishouden. Nu ga ik mijn valiezen uitpakken, want we zijn op vakantie geweest. Daarover vertel ik zelfs meer. Voordat je verder kijkt naar deze video, zou ik je willen vragen om je alvast te abonneren op mijn kanaal, voordat je het misschien zou vergeten. It was a Thursday night when I first saw you. Those green eyes caught me. Yeah, it was crazy. It was a Friday night when I first kissed you. You struck me like lightning. You broke my chains and released me. And days turned into nights on the couch in your apartment. No, I am not the same. Everything has changed. Every day 24/7, you call my name, and I will come running, yeah, every day. 24/7, yeah, every day. I will come running, babe. Every day. Be scared of letting someone get close without the filters, but you see the real me. Since I let you in under my skin, I'm more free than I have ever been. Dus wij zijn dit jaar op vakantie geweest naar Hongarije. We zijn met een heleboel vrienden op vakantie gegaan. Dat is al het 4e jaar dat we met vrienden gaan. Dit keer waren we met een groep van 10 en we hebben daar in Hongarije een villa gehuurd aan het Balatonmeer. En we zijn ook 4 dagen naar het Balaton Sound Festival geweest. Het was allemaal heel leuk, maar ook wel vermoeiend. Het is niet het soort vakantie waar je uitgerust van terugkomt. De villa had wel een sauna en een jacuzzi en een zwembad. Dus natuurlijk hebben we ons daar ook wel nog kunnen ontspannen. On the couch. No, I am not the same. Everything has changed. Every day 24/7, you call my name, and I will come running, yeah, every day 24/7, yeah, every day I will come running, babe. You call. So many years gone by. De meeste van onze vrienden hebben het vliegtuig genomen om naar Hongarije te gaan. Maar Maxim en ik zijn met de auto geweest. En dan hebben we zowel bij de heen- als bij de terugrit een tussenstop gemaakt in een hotel in Oostenrijk. Waar het ook prachtig was. Maar volgend jaar wil ik toch ook graag nog eens met het vliegtuig op reis. Heb je zelf ook reisplannen deze zomer? En zo ja, waar ga je dan naartoe? At all? Do you think about the things we used to do?
couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Na een half jaar lang elke vrijdag een video te posten, is me dat de voorbije 2 weken niet gelukt. En dat komt natuurlijk omdat ik op reis ben geweest. We zijn 10 dagen weg geweest en toen we terugkwamen had ik anders nog maar 2 dagen de tijd om te filmen en heel de video te maken. En dat was dus niet haalbaar. Maar vanaf nu ben ik gewoon weer terug. Natuurlijk kunnen er altijd onvoorziene omstandigheden plaatsvinden, maar laten we ervan uitgaan dat zoiets niet gebeurt. You only call me on the weekends when you're out and about, only chasing highs. You need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good loving, something that I never thought existed. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side. Ik had in video's van Amerikaanse YouTubers al vaker gezien dat ze hun afwas doen met zo'n spray afwasproduct van Down Dish Soap. Maar ja, zoiets is hier in België niet verkrijgbaar. Tot de Pinkstuff nu ook zoiets uitgebracht heeft en die kunnen we hier wel online bestellen. Dus dat heb ik gedaan en eigenlijk is het wel eens leuk om mee af te wisselen. Voor de afwas te doen op een andere manier dan dat je gewoon bent. Dus je moet de vuile vaat afspoelen, insprayen, schrobben met een sponsje, afspoelen en dat is het. Goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Je ziet dat ik ook nog zo'n fake Stanley gekocht heb. Dat is die grote blauwe
thermos drinkbeker die op de afdruipmat staat. Ik ben heel laat met de trend, maar ik kon het niet laten om er toch ook nog één te bestellen. Dit is een namaak, want de echte kost meer dan €100. Maar ik kan je zeggen, hij werkt perfect. Hij is meegeweest op autorit naar Hongarije in een hete auto en mijn drinken is nooit opgewarmd. Ook op reis zelf heeft hij vaak in de zon gestaan terwijl ik in het zwembad zat. En opnieuw, ja, mijn drinken is altijd koud gebleven. Ik ga hem linken voor jullie in de beschrijving van de video, want ik ben er echt tevreden van. When it feels like I'm lying every time someone asks how it goes, and I save the details that actually mean something. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember. All things must pass, but I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, no, not yet, whoa, no, not yet, whoa. Deze 2 pannen had ik over het hoofd gezien, was ik helemaal vergeten bij de afwas, dus die was ik nu nog gauw af. Heel hard bedankt om te kijken en tot volgende week vrijdag. Doei! Wake up, keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake